Grote verschillen in aanpak patiënten in de thuiszorg. Het is dinsdag 14 april. Dit is Zeeland Nu. Mondkapjes bij de een standaard, bij de ander uitzondering. Gevangenis doet er alles aan om corona buiten de deur te houden. En het Wiegepolder kan toeristische trekpleister worden. Goedenavond. Er zijn grote verschillen in de manier waarop mensen door de thuiszorg worden verzorgd. Maar bij sommige thuiszorgorganisaties bij verdachte coronagevallen speciale teams op pad gaan, vindt de organisatie Buurtzorg dat iedereen in de thuiszorg sowieso een mondkapje zou moeten dragen. Al is het maar een zelfgemaakte. We komen binnen, we wassen onze handen, we doen handschoenen aan. En het mondkapje doen we bij de eerste cliënt, voordat we binnenstappen, doen we dat al op. En dat houden we eigenlijk op tot het ongeveer 3 uur is en het niet meer zo comfortabel zit. En dan pakken we weer een nieuw mondkapje om op te doen. En we gaan naar verslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, Buurtzorg pleit er dus voor meer gebruik van mondkapjes, ook al is het een zelfgemaakte. Ja, dat klopt. Als je bijvoorbeeld kijkt naar verzorgingstehuizen, die zijn hermetisch afgesloten. Hè. Daar kom je als gewoon persoon eigenlijk niet meer in of uit. Maar die thuiszorgorganisaties, die thuiszorgmedewerkers beter gezegd, die gaan natuurlijk van adres naar adres. En kunnen zo het virus verspreiden of oplopen. Nou, Buurtzorg zegt in ieder geval een mondkapje om dat zoveel mogelijk te voorkomen. Ja, hoe kan het nou eigenlijk dat thuiszorgorganisaties hier allemaal anders mee omgaan? Ja, dat heeft alles te maken met schaarste. Schaarste aan die goede beschermende middelen. Ja, Buurtzorg zegt, dan maken we ze maar zelf. Andere organisaties zeggen, ja, maar dat helpt weer niet. Dat is een soort schijnveiligheid. En die gaan voor andere alternatieven. Bijvoorbeeld WVO Zorg en Zorgstroom. Dat zijn 2 thuiszorgorganisaties hier op Walcheren. Die hebben een alternatief opgezet, namelijk een speciaal coronateam. Mondkapjes, handschoenen, brillen en schorten. Daarin hult het speciale coronateam van thuiszorgorganisaties WVO en Zorgstroom zich bij het helpen van cliënten. Het wordt voor de camera niet helemaal uitgepakt, want het materiaal is schaars. Leden van het speciale team verzorgen mensen met corona of verschijnselen ervan thuis. De mensen zijn ook heel blij dat er iemand komt natuurlijk. En het verschilt voor de rest niet heel veel van mijn normale werk als wijkverpleegkundige. Dus Je loopt wel helemaal beschermd in pak, hè? Dat klopt, dat is het enige verschil. En dat is erg wennen natuurlijk, maar het geeft voor jezelf ook wel een veilig en beschermd gevoel. De vraag is waarom niet meer medewerkers beschermende kleding dragen. Juist ook bij de zorg van oudere mensen die nog geen verschijnselen hebben. Die materialen die zijn gewoon niet zoveel in aantal voorradig dat we iedereen op alle zorgmomenten kunnen uitrusten met beschermd materialen. Wat we misschien wel zouden willen, of wat medewerkers wellicht zouden willen, maar het kan gewoon niet, ze zijn er niet. Dus door gebruik te maken van zo'n team kunnen we ook de materialen heel efficiënt inzetten voor alleen dit team die het ook nodig heeft. Marieke, hoe vaak moet zo'n coronateam nou eigenlijk in actie komen? Ja, dat verschilt per dag. Soms hebben ze 2 of 3 cliënten, op andere dagen 5. Om het heel cru te zeggen, overlijden er natuurlijk ook mensen. Komen er weer mensen bij die bijvoorbeeld ontslagen zijn uit de ziekenhuizen. Het coronateam is op dit moment nog vooral hier op Walcheren actief, maar kan ook uitgebreid worden en zegt ook andere zorgaanbieders te kunnen helpen. Marieke Kerklaan, dankjewel. En dan krijgt u nog de laatste coronacijfers. Het Zeeuwse dodenaantal staat nu op 40. Dat is er 1 meer dan gisteren. Ook zijn er 2 Zeeuwen opgenomen in het ziekenhuis. Nog steeds een stijging, maar de curve is in Zeeland wel aan het afvlakken. In totaal liggen er nu 125 Zeeuwen in het ziekenhuis met corona. En dan gaan we naar gevangenis Torentijd in Middelburg. Want door zo min mogelijk activiteiten te organiseren, geen bezoek toe te staan en de gedetineerden te laten beeldbellen, probeert Torentijd het coronavirus buiten de deur te houden. Maar de angst voor het coronavirus maakt de gedetineerden wel wat banger en agressiever. Het dagelijks leven van de gedetineerden in Torentijd is door corona behoorlijk veranderd. Het bezoek voor gedetineerden is gestopt. De verloven voor gedetineerden zijn gestopt. Binnen de activiteiten die we allemaal aanbieden, daar hebben we ook flink in gesneden. In zoverre, ze worden wel allemaal nog aangeboden, maar in beperkte vorm en met hele kleine groepjes. Zodat wij ook hier binnen de 1,5 meter afstand van elkaar kunnen bewaren. Om toch contact te kunnen houden met dierbaren, mogen de gedetineerden 1 keer per week skypen of videobellen.
dat levert ook wel weer een heleboel mooie verhalen op. Kinderen die hun slaapkamer kunnen laten zien aan hun vader. Ik heb een verhaal gehoord van een Syrische gedetineerde die na 6 jaar weer eens contact had met zijn moeder. Dus vanuit die ellende ontstaan ook weer hele mooie dingen. De 1,5 meter afstand houden in de gevangenis is onmogelijk voor gedetineerden die met z'n tweeën op één cel zitten. Die situatie levert spanningen op. Men is ook bang hoor, men is ook gewoon bang binnen dat ze het krijgen of dat het uitbreekt. Daar moet ik zelf ook niet aan denken dat het hier uitbreekt, hoewel we wel onze scenario's klaar hebben liggen. Maar men is wel bang en vanuit die zorg of die angst neemt de agressie wat toe. Alle gedetineerden in Torentijd zijn 3 keer gecontroleerd op coronaverschijnselen. Met het verdwijnen van het bezoek komen alleen personeel en advocaten nog binnen bij Torentijd. En ook die worden gecheckt. Alles om het virus buiten de deuren te houden. Als het aan de VVD, CDA en D66 in de Tweede Kamer ligt, kunnen seizoensbedrijven meer aanspraak maken op de steun van de overheid vanwege de coronacrisis. Seizoensbedrijven zoals strandpaviljoens kunnen nu nauwelijks aanspraak maken op die steun, omdat die wordt berekend op basis van de loonkosten in januari. Maar toen draaiden de seizoensbedrijven nog niet op volle toeren, zoals ze dat in deze periode wel zouden doen. Tijdens het paasweekend zijn er 60 boetes uitgedeeld aan mensen die zich niet aan de coronamaatregelen hielden en met te veel mensen bij elkaar waren. Ook werden er verschillende wildkampeerders beboet. Maar over het algemeen is de veiligheidsregio tevreden over het verloop van het weekend. En dat de kappers dicht zijn, begin je steeds beter te zien op straat. Het haar wordt wat langer, de uitgroei wat beter zichtbaar en dus gaan mensen zelf aan de slag met schaar en verf met wisselende resultaten. En daarom hebben wij een paar tips voor de thuisknipper van een echte kapper. Tip 1. Houd de schaar vast met je duim en je ringvinger. Zo rust de schaar op je wijsvinger en je middelvinger. Zo heb je het beste grip om te knippen. Tip 2. Zet het langste opzetstuk op je tondeuze. Anders is het direct te kort en je kan beter altijd nog korter gaan. Tip 3. Knip niet heel het haar, maar alleen de pony. Knip het niet recht af, maar knip het langs onderin. Anders, als je het recht afknipt, knip je soms te veel en ziet het er heel bot uit. Dus om het in te knippen vanaf onder, krijg je een mooie resultaat. Na jaren strijd wordt er eindelijk gewerkt in de Hedwiegepolder. Het gebied wordt ontgraven zodat het samen met de Belgische Prosperpolder en het land van Saaftingen kan worden samengevoegd tot één groot natuur- en recreatiegebied. Grenspark Groot Saaftingen. En dat zou wel eens een toeristische trekpleister kunnen worden. Poldertoeren. Gids Mark Panier uit Nieuw-Namen deed het al voor de coronacrisis en ziet er ook toekomst in. Met zijn oldtimer geeft hij rondleidingen door het grenspark dat volop in ontwikkeling is. Er gaat een natuur- en een toeristisch gebied ontstaan van meer dan 5000 hectare groot. Waar wij proberen landbouw, haven, toerisme, natuur, bewoners in één eenheid samen te brengen. Over een aantal jaren ga je hier zien wat je nu kan bekijken in het verdronken land van Saaftingen. Het wordt een slikken- en schorgebied, een brak gebied dat 2 keer per dag gaat overstromen en leegstromen. Er gaan zich geulen en schorren ontstaan, waar ook veel natuur gaat ontwikkelen en waar heel veel mogelijkheid is om de natuur te beleven. Tot nu toe is bijna 3 miljoen euro geïnvesteerd in het park dat vooral een walhalla voor vogels moet worden. Boeren in de streek spelen daarop in met de keuze van hun gewassen. Dit is een voorbeeld van duurzame landbouw. Waarom? Omdat de landbouwer die deze grond heeft, een overeenkomst heeft om bepaalde gewassen te zaaien. Hier op dit veld, luzern en klaver, dat is nou net het materiaal dat de bruine kiekendief gaat aantrekken. Die wij in dit gebied naar binnen willen halen. Wat Panier betreft kunnen de ontwikkelingen niet snel genoeg gaan. Al realiseert hij zich dat er nog pijn is bij de landbouwers die hun vruchtbare grond zagen verdwijnen. Maar toch moet er vooruitgekeken worden. De geschiedenis ligt achter ons. Daar kunnen we niks meer aan veranderen. We kunnen alleen maar lessen leren uit de geschiedenis. Maar we moeten met z'n allen, alle partijen, zowel de haven, zowel de mannen van Natuurpunt, zowel de landbouwers, de bewoners en andere stakeholders, die moeten gewoon vooruitkijken. En nu is het aan iedereen om te kijken wat maken we ervan.
Over 4 jaar moet het water definitief de Hedwiegepolder binnenstromen en hoopt gids Panier al het schoons van de nieuwe Zeeuws-Vlaamse natuur te kunnen laten zien. Het was even wennen vanmorgen, want het was grijs, maar zo nu en dan brak de zon ook nog even door. En was het minder koud dan gisteren, doordat er minder wind stond. En morgen gaan we terug naar het weer, zoals we dat van de afgelopen weken gewend zijn. Het wordt warmer en de zon schijnt volop. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Hierna volgt Trots op Zeeland, om u een beetje op te vrolijken in deze coronacrisis. En voor nu een fijne avond.